Met een nieuwe installatie is het een afvalverwerker gelukt om vrijwel alle PFAS uit water te halen. De kwaliteit van dat water is zelf beter dan drinkwaterkwaliteit. Wat wil ik daarmee zeggen is dat er nog minder opgeloste bestanddelen in zitten dan hetgeen dat er bij u en mij uit de kraan komt. Maar is het ook een oplossing voor de vervuiling in de Westerschelde? En verder vandaag in Deze Zeeland Nu. Nog geen besluit, uitstel, ontpoldering. En dinsdag na Pinksteren betekent ringrijden. Goedenavond. Het is gelukt om op een duurzame en effectieve manier PFAS uit afvalwater te halen. Bij afvalverwerker Indaver in Hoek is de afgelopen 4 maanden proef gedraaid met een nieuwe zuiveringsinstallatie die de kankerverwekkende stof uit het water kan halen. De resultaten waren zo goed dat de proef wordt omgezet naar een permanente installatie. Via het proces van omgekeerde osmose moet het water gezuiverd worden van PFAS. Simpel gezegd? Drukken we onder hoge druk water door een aantal hele kleine gaatjes, waardoor het water erdoor gaat en de vervuiling achterblijft. Zo gaat het afvalwater de zuiveringsinstallatie in. Dit wordt eruit gehaald met als resultaat schoon water. Bij Indaver zijn ze opgetogen met de resultaten. Voor de meeste PFAS-ketens halen we echt 100% rendement. Er zijn een aantal kleinere moleculen waar we nog een nabehandelingsstap voor nodig hebben. Maar dat lijkt een niet zo moeilijke opdracht meer. In Hoek werkt het, maar dat betekent niet dat deze oplossing zomaar overal toe te passen is. Het ene afvalwater is het andere afvalwater niet en het hangt er vanaf welke componenten erin zitten. En je hebt bepaalde componenten zoals zout, die in deze installatie heel snel het zouden blokkeren en vervuilen, waardoor je heel regelmatig bepaalde componenten moet gaan vervangen of moet gaan opschonen. Als alles meezit, is de nieuwe zuiveringsinstallatie in Hoek aan het einde van het jaar gereed. En ik praat erover verder met Pim van den Berg. Ja, Pim, lukt het met deze techniek nou werkelijk om al het PFAS uit het water te halen? Nee, zo'n 5% blijft over van dat water. Dat zie je in die bruine fles hier zo. Dat wordt in een tankwagen afgevoerd naar Indaver in Antwerpen. En dan wordt het onder hoge temperaturen wordt het verbrand. De rest van het water kan natuurlijk veilig geloosd worden. Ja, nu produceert Indaver natuurlijk zelf geen PFAS. Maar waar komt dat vervuilde water bij hun dan wel vandaan? Dat komt voornamelijk van de chemische industrie. Die voeren dat weer in tankwagens naar Indaver toe. Met de verwachting dat het PFAS eruit gehaald wordt. En daarom heeft Indaver nu €600.000 geïnvesteerd in die zuiveringsinstallatie. Ja, los van de praktische uitvoering zou er theoretisch gezien ook een oplossing kunnen zijn voor die vervuiling in de Westerschelde met PFAS? Was het maar waar. Ja? In theorie natuurlijk wel, maar in de praktijk is dat niet te doen. Dat zijn te grote volumes, dat wordt te duur. Bovendien wordt er niet alleen PFAS uitgehaald, maar ook zouten en mineralen. Als je dat water nou gewoon zo weer terug zou storten in de Westerschelde, dan zou je op een andere manier de natuur weer beschadigen. Ja, dus dat is er dus nog niet. Nee. Pim, dankjewel. Het casco van de school in Oost-Soeburg dat verkeerd omstaat, wordt afgebroken en opnieuw opgebouwd. Vorige maand werd de bouw stilgelegd toen bleek dat de school verkeerd omstond. Zo zat de trap aan de achterkant in plaats van aan de voorkant. Volgens het schoolbestuur wordt de fout zo snel mogelijk goed gemaakt. Leerlingen zitten tijdelijk in een noodgebouw en het is nog niet duidelijk wanneer de nieuwe school klaar is. De landbouwsector is blij met de forse regenval van de afgelopen dagen, omdat daardoor de droogte grotendeels is verdwenen. Volgens Boerenbelangenvereniging ZLTO is de waterstand weer redelijk goed op niveau en lijkt het met de oogsten wel goed te komen. Goed komen sowieso, maar het zal, op sommige boeren zal het een matige oogst worden en sommige een goede oogst. Ik zie het er niet echt heel slecht in dat het echt niks van terecht komt, dat zal meevallen. Het heeft dan wel weer lekker geregend, maar het is zeker nog niet genoeg. Nou, het moet zeker regen komen. Het mooiste is natuurlijk als je toch iedere 14 dagen een bui hebt van 30 mm bij wijze van spreken. En dan kan je gewas wel goed opteren. Het kabinet neemt later deze maand een besluit over het wel of niet uitstellen van de ontpoldering van de Hedwiegepolder. Het kabinet wil nog een paar onderzoeken afwachten. Op basis daarvan wordt een besluit genomen in overleg met Vlaanderen en de provincie. Dat schrijft minister Van der Wal van Natuur en Stikstof aan de Tweede Kamer. De Kamer riep het kabinet vorige maand op de ontpoldering uit te stellen zolang de gevolgen van de PFAS-vervuiling niet duidelijk zijn voor het gebied en de omgeving. Het is nog steeds niet duidelijk hoe de persoon die zaterdag dood werd aangetroffen in een woning in Schoondijken om het leven is gekomen. Om een doodsoorzaak te achterhalen is vandaag sectie verricht op het lichaam. Een misdrijf kan volgens de politie nog niet worden uitgesloten. En omdat er nog veel onduidelijk is, doet de politie ook geen mededelingen over de identiteit van de persoon. Van het weekend is de woning in Schoondijken onderzocht. Daarbij is een flinke hoeveelheid bewijsmateriaal verzameld en meegenomen.
En het was weer even geleden dat er op de dinsdag na Pinksteren weer ringrijden was. En na zo'n 2 jaar uitstel genoten de ringrijders en toeschouwers in Oostkapelle daar met volle teugen van. Ja, heel fijn. Heel gezellig. Gewoon met iedereen weer lekker leuke dingen doen. Ja, heerlijk. Genieten. Je wil toch wel elke wedstrijd meedoen. Gezelligheid. En toch ook een beetje voor te steken. En hoe gaat het? Redelijk. Laten we het daarop houden. Het is toch een traditie die niet verloren mag gaan. En als je jaren niet op derde Pinkster rijdt, dan kent niemand het meer. En dan is het gebruik gewoon weg. En voor ons is dat toch de mooiste wedstrijd van het jaar. En het is niet alleen de gezelligheid, er wordt ook gestreden om de prijzen. En als je de rood-wit-blauwe sjerp draagt, sta je bovenaan in het klassement. Heel goed natuurlijk, zeker op derde Pinksters traditie. Dus het is altijd heel leuk om hier weer te rijden en spreek voor zich, voor mijn gevoel. Ja, zeker. Het is een plek waar regionale bandjes naast landelijke artiesten staan. En morgen voor de 40ste keer, dan viert Anywave, een van de oudste popfestivals van Zeeland, zijn jubileum. De editie was eigenlijk voor 2 jaar geleden gepland, maar moest om de bekende redenen worden uitgesteld. En we gaan naar Zierikzee. Daar staat voor ons verslaggever Erik Holm. Ja, Erik, 40 jaar, dat is een lange periode. Hoe houden ze het zo lang vol? Nou ja, Martijn, dat heeft vooral te maken, denk ik, met de herkenbaarheid. Er is eigenlijk in die 40 jaar nog helemaal niets veranderd. Het festival vindt nog steeds op dezelfde locatie plaats en wordt ook georganiseerd door heel veel vrijwilligers die zich ieder jaar met ziel en zaligheid inzetten om dit festival tot een succes te maken. Waaronder bijvoorbeeld Peter van Herp, die al vanaf het begin bij dit festival is betrokken. Ik ben vanaf eigenlijk het begin van Anywave erbij betrokken. Natuurlijk ook bij de oprichting. Ik was 15, ik was snotneus. Toen is daar door verschillende mensen van allerlei bandjes, van Schouwen, zijn we in de Vlinder, dat is een begrip in Zierikzee en dat kent iedereen. Zijn we daar is aan de grote tafel gaan zitten, achter in dat café. En je had ook inspraak, of daarna geluisterd is, weet ik niet. Maar vanaf het begin, ja kijk, het begon hier zo natuurlijk, we deden het met wat we hadden. Want er was natuurlijk geen podium voor buiten. Er was ook geen tent zoals we nu hebben. Dus het begon met landbouwplastic en stijgerdelen. En dat moest ook allemaal helemaal uitgevonden worden. Hoe doe je dat? En met een regenbui liep er wel eens wat onder en dan knalde er wel eens een versterker uit. En dat is gelukkig niemand geëlektrocuteerd en zo. Maar echt heel erg in het prille begin. Ja, het was uitvinden natuurlijk. Hè. Naast dat hij vrijwilliger is tijdens het festival, heeft hij er ook regelmatig opgetreden met een van zijn bandjes waarin hij speelde. Trio Plus 1 heb ik natuurlijk de hele tijd ingespeeld. Hebben een paar keer meegespeeld. Ik heb in Bone Child gespeeld. Daar ben ik als voorman een keer opgeroepen, heb ik ook gedaan. In die afgelopen 40 jaar waren er meerdere hoogtepunten, waaronder een optreden van zijn grote idool. Herman Brood. Kijk, als je ook helemaal fan bent, als je dat ook een beetje zelf een beetje doorleeft natuurlijk. Dan, natuurlijk, ja, allerlei grote topbands, maar ook wat ik hier heb mogen doen. Ik heb hier de belichting mogen doen. Ik heb wel het geluid mogen helpen met opbouwen. Dat zijn allemaal pieken. Ja, dat was de vraag ook alweer. Ja, je hoorde hem Herman Brood noemen. Nou, die heb ik zelf hier ook nog zien optreden. Naast me voorzitter van Poppodium Brochem, Sven Blikman. Sven, wat is nu eigenlijk de kracht, het geheim van dit festival? Goeie vraag. Anywave is een klein en intiem festival met een mix van lokale en nationale bands. En ik denk dat dat wel de kracht is van Anywave. De kracht van de vrijwilligers? Ja, we hebben een hele flinke groep vrijwilligers, zo'n 60 man. En die werken hier al heel de week keihard om het voor elkaar te krijgen. En alleen maar dankbaar. Hey, de komende 4 dagen, Anywave, de 40ste editie. Waar kijk jij naar uit? Ja, ik kijk niet specifiek uit naar een bepaald iets. Ik kijk vooral uit naar het hele festival. Vooral natuurlijk omdat we 2 jaar hebben moeten overslaan. En ik ben gewoon enorm blij dat het weer kan. En ik denk dat dat voldoende is. Dankjewel, heel veel plezier en succes. Nou ja, je hoort het Martijn. Hier gaat de komende 4 dagen een feestje gevierd worden. Dus mocht je zin hebben, je bent van harte welkom. Wie weet. Erik, dankjewel. Voorlopig blijven deze strandstoelen nog wel even ongebruikt liggen, want het startte ook vandaag bewolkt en winderig. Vanavond en vannacht valt er nog her en der een bui. Morgen start regenachtig met een matige tot krachtige zuidwestenwind. Maar er is ook een lichtpuntje. Morgen in de middag is er kans op wat zon.
En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.